Goedendag iedereen en welkom te Sint-Niklaas Vlaanderen. Iedere week doe ik de route uit Hulst via de oude spoorwegbaan tot Sint-Niklaas. Dus ik kom zelf uit Vogelwaarde, nog 10 kilometer verder dan Hulst. Dus ik heb een route ongeveer van 26 kilometer te doen en 26 terug. Deze film toont mijn retour via de fietssnelweg F411. Dus hier vertrek stationsplein Sint-Niklaas via de kleine laan met aansluiting op de fietssnelweg F411. Dus met benaming de Mechelen-Terneuzen-Wegel. Ja, dan over de oude spoorweg van Sint-Niklaas naar Sint-Niklaas kan men feitelijk zeggen een pracht van een route in het Waasland tot Zeeuws Vlaanderen. Bon, op het filmpje zie je dus ook wel de leuke beelden van de grensovergang. Dus door het bos, dus de grensovergang natuurlijk België-Nederland. Bijzonder aangenaam met de fiets. Dus op deze video is er bijpassende muziek, want het is praktisch voortdurend in open landschap in het bos. En dan te Hulst neem ik een pauze van enkele minuten en fiets ik door naar Vogelwaarde. Dus veel plezier met deze video.
een brek onder de brug voor afkoeling. Oké.
Thank